Oh, dat aan de grootste vandaag. Ja, jongen, dat... Zit het net in de top 10, hè? Nee. Deze zit net in de top 10. Deze is net in de top 10. Maar papa, hoe doen we dat met de top 10? Enveloppen straks? Straks. Dit zit niet in de top 10. Ja, correct jongen. Ja, zijn